In een wereld waar steden geluidsactieplannen uitrollen en de bouwsector voor steeds strengere milieuregels staat, wordt het tijd om bouwplaatsen anders aan te pakken. In Antwerpen en steeds meer steden wordt hinder door werfgeluid actief beperkt. Tegelijk stijgt de vraag naar duurzame en elektrische oplossingen op tijdelijke werven. De klassieke dieselcompressor die past niet langer in dat plaatje. Wat als er een stillere, schonere en energiezuinige oplossing bestaat? Maak kennis met de IR-familie van Atlas Copco Rental. Compact, energiezuinig en opvallend stil. Onze IR-VSD-compressoren zijn eenvoudig te installeren, intuïtief te bedienen en ontworpen voor maximale mobiliteit. Afhankelijk van uw luchtbehoeften zijn er verschillende modellen. De compacte IR H250, de iets veelzijdigere IR H450 en de robuuste V1100. Het kloppende hart van de IR, een geïntegreerde permanente magneetmotor met variabele toerenregeling, speciaal door Atlas Copco ontwikkeld voor gebruik op de werf. De motor is volledig afgesloten en is bestand tegen regen en stof. Dankzij het slimme ontwerp en de toerentalregeling verbruikt de IR tot wel 50% minder energie in vergelijking met een traditionele compressor, met vast toerental in gedeeltelijk belaste of onbelaste omstandigheden. En dit met een opvallend lage geluidsuitstoot. Met de PACE-technologie kun je de druk eenvoudig instellen, in stappen van 0,1 bar. De compressor past automatisch het debiet aan, zodat je altijd het perfecte niveau hebt voor jouw toepassing. Voor grotere projecten is het mogelijk om meerdere IR-V1100 compressoren met elkaar te koppelen via het Compressor Management Systeem, oftewel CMS. Zo kunnen de compressoren centraal worden aangestuurd voor maximale efficiëntie en controle. Perslucht is op bijna elke bouwplaats onmisbaar. Dit voor zand- of droogijsstralen, het aandrijven van pneumatisch gereedschap of het aanbrengen van coatings. Ook bij boorwerken, betonverwerking of druktesten op leidingen is een stabiele luchttoevoer cruciaal. De IR-compressoren worden niet enkel ingezet op bouwwerven, maar ook in andere sectoren, zoals offshore, waar de vraag naar stille, betrouwbare en emissievrije oplossingen snel toeneemt. En wat als er een netaansluiting ontbreekt? Dan combineren we de IR steeds vaker met batterijen en generatoren in een hybride opstelling. Zo krijg je een betrouwbare, stille en efficiënte huuroplossing, perfect afgestemd op de noden van jouw werf of project.